Een hele goede morgen allemaal. Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe vlog. Wij gaan vandaag naar Dina Weekend. Daar heb ik super zin in. Lekker een weekend met Lisanne, Tim, Emma, dit hier, Kjaar en ik. We gaan gezellig in een huis. En morgen zijn we er ook. Zondag gaan we weer terug. Maar daar denken wij even nog niet aan. We gaan zo meteen eerst naar de stad. Dan gaan we een luchtbed kopen. Want we slapen op een luchtbed in de woonkamer. En daarna gaan we lunchen. Daarna gaan we boodschappen doen. En dan komen ze ons halen. En dan gaan we naar Wassenaar. Wassenaar. Hoeveel zin heb je erin? Heel veel. Ja, nou ben ik wel echt heel moe, maar ik heb er wel zin in. We hebben bijna niet geslapen vannacht. Nee, ja, het komt door mij. Meisje. Hoest, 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 hoest. Dus, we gaan jullie meenemen. Ik ga jullie meenemen. Wij gaan jullie meenemen. Ik weet niet. Wij gaan jullie in ieder geval meenemen naar Duimrel. Het weekend. Het wordt super leuk. Ik heb er super veel zin in. Ik hoop dat jullie het ook leuk vinden. Doe die duimpjes omhoog. En dan gaan we beginnen met deze extra lange Tina vlog. Oké, okay, inmiddels lopen we in de stad. En Kjaar heeft wat gekocht. Een panty. Nee. En ik ga nu, we gaan nu lekker wat lunchen bij Moeke. Daar heb ik super veel zin in, want we hebben nog niet ontbeten. Dus we gaan daar even lekker een hapje eten. Kjaar, wat ga je eigenlijk eten? Ik heb geen idee. We zien wel. Maar in ieder geval ga jij verse munthee halen. Ja, verse munthee. Ik denk dat ik het 12 uurtje neem, omdat ik daar gewoon zoveel zin in heb. Maar we gaan dus nu de beestenmarkt over. En dan laat ik zo meteen zien wat wij nou uiteindelijk hebben genomen. Natuurlijk ben ik gegaan voor de classic chocomel met slagroom. En Kiara heeft een verse munthee en een jusje. En wat heb je nog meer besteld? En een tosti. Een kindertosti. En wat heb ik besteld? Een 12 uurtje. Jee, zin in. Eet smakelijk. Oké, inmiddels is het alweer een paar uur later, zijn we terug uit de stad. We hebben alles ingepakt. Kijk, hier staan onze koffers. Die is van mij, die zwarte. En die blauwe is van Kiaar. Hier zitten ook nog allemaal shit op. Zit in. Wauw, lekker goed Nederlandse zin weer dit. Dit is mijn outfit. Dit Adidas shirt met heel groot logo. Ruitjesbroek. En Champions groene. En ze staan zo meteen voor de deur. En dan gaan we richting... Daar kikker je van op. Kwek, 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 kwek. Dus, het volgende shot wat jullie gaan zien. Of de weg, dat ik denk, dit moet gefilmd worden. Of dat we gaan inladen in de auto. Dus dat gaan jullie nu zien. Nou, we zijn er, jongen. Welkom in mijn crib. Welkom. Oh my god, een random boom hier. Nou, we gaan alvast een beetje filmen, want we zitten hier, alleen we hebben geen sleutel. Oh, wat enig, Kjaar. Kijk. Ja, leuk. Kijk hoe cute. Vet leuk. Dus we zijn aan het wachten nog. En alles pleuren we lekker op de tafel. We zijn er. We hebben het gedaan. Wij zitten hier. Alleen achter ons zitten deze hele lieve dames. Stel jezelf even voor. Ik ben Maui. Ik ben Arisha. Ik ben Selene. Oh. En jij? Ik ben Delani. En voor wie komen jullie? Voor Space. Bibi. En, Bibi? Ja. En wie vinden jullie het leukste van Space? Sam van Dijk. Sam van Dijk. Sam van Dijk. Ja. Die vinden we ook wel leuk. En wat vinden jullie van, hebben jullie audities gezien? Ja. En wat vonden jullie ervan? Leuk. Allemaal wel leuk. Ik was natuurlijk de beste, nee, grapje. Nee, maar hartstikke leuk dat jullie hebben gezien. Wil je nog een shout-out doen? Wil je nog een shout-out doen? Ik doe een shout-out naar Donna. Ik doe een shout-out naar mijn klas. Ik doe een shout-out naar Eva. En jij? Ik doe een shout-out naar Jaylee. En jij? Ah, nou hartstikke bedankt. Tot meiden. Doei. Zo ziet het huisje eruit. Twee bankjes, twee stoeltjes, tv. Mooie ding. Auw, hallo. Wat is dit? Oh, sauna. Dat is heel klein. Dit is echt een kleine sauna. Wacht, is dat een... Kun je deur open dan? Kijk. Is dit een antenne? Voor internet. Nou, precies. Wauw. Nou, heel tof. De keuken. Wat is dit? Oh, dit is de slaapkamer 1. Zo groot. Hallo. Slot erop. Dit is de toilet.
Oh, mooie vloerbedekking. Wauw. Wat dit? Nog een bed. Hey, jullie hebben een tv. Ja. En de badkamer met spiegel. Wauw, vet mooi. Ja. Dus, kapstokjes. Wat zit hierin? Ah, bezemkast. Fijn, dit was ons huis. Okay, we zijn dus nu onderweg naar de winkel. Want Lisanne, Tim en Emma die gaan naar de Jumbo en wij gaan naar... Waar gaan we eigenlijk heen? We gaan naar de ingang, we hebben een tekort aan bandjes. We hebben een tekort aan bandjes, we hebben er maar 3 gekregen in plaats van 4. Dus, morgen, het wordt vanavond zo gezellig. En Tijmen is er ook, van vorig jaar. Tijmen. Shoutout to you. Dus ja, we gaan nu even verder lopen. Dit is haar outfit. Adidas truitje, bril van Kiara, want ik ben mijn zonnebril vergeten. Ben ik eigenlijk wel scherp? Ja. En deze coole tas en de broek. Natuurlijk. Kiaar, je huis. Wat mooi. Ga erin. Nee. Hey, het is aan Niveau. Doe normaal aan Niveau. Ik zal het even zoeken waar we heen moeten. Kijk, hier is mijn huis. De wasbakken. Hey, gezellig. Later kutten. Hey, één. Proost. Proost. Op een vrijdag in de kroeg. Leuk vlog, Madria. Dik in de kist. Dan weer een feestje gemist. Niet uit. Doe je nu wel met geluid? Ja, tuurlijk. En ik doe het ook nog harder ook. Nou, elk jaar van jou maak ik wel een chipmunk eigenlijk, want... Oké, inmiddels is het, hoe laat? Even kijken. 12:30. En ik sta met mevrouwtje onbekend in de keuken. En we eten borrelballen. Ik weet niet. Borrel? Borrelballen. Borrelballen. En hoe gaat die afzichtkap aan? Tim, hoe moet die domme ding aan? Nou, cute jongens. We slapen in de woonkamer met Wes, Kia en ik. Kijk nou hoe cute dit eruit ziet. En we hebben een leuke tv. En het is lekker warm, dus ik slaap hier. Dus ik ga mijn koffer daar neerzetten. Waar slaap je? Ah! Wacht. Wat? Ik ben in de kerk geboren. Ja, en toen kende ik jou nog niet. Lisanne, ik ga stuk. Oké, zoals jullie kunnen zien lig ik in mijn bedje. Kiara is mijn slaapmaatje. Kiara is mijn slaapmaatje. En we liggen op een luchtbed. Krijg ik een lekker rustgevende kopje thee. Want she is the mama of the group. En Tim is ingewikkeld Tim in een kokon. In een coma, in een kokon. En morgen wordt echt een superleuke dag. Want morgen is dag 1 officieel van Tina Festival. Dus, maar ik brabbel al veel te veel in deze vlog. Dus ik sluit voor nu even af. En ik zie jullie binnen 3, 2, 1. Nu! Morning! Het is vandaag dag 1 officieel van Tina Weekend. Ik sta dus nu in de badkamer. Ik ga nu douchen. Een hele spannende, leuke douche. En ik heb officieel al oké geslapen. Maar we waren rond 8:30 wakker. Het is nu bijna 10 uur. Dus we hebben al ontbeten. Ik had een hele leuke yoghurtbol gemaakt voor mezelf met banaan en yoghurt. En ik ga nu lekker douchen. En ik ga jullie vandaag weer meenemen. Nou, we are ready for day one from Tina Weekend en zo. Waarom ga ik ineens Engels praten? Ik weet ook niet. Maar, dit is wat ik aan heb. Dit shirt van Collusion. Broek H&M. Schoenen Vans. Spijkers Levi's. Bershka. En... Eigenlijk voor, ik wilde eigenlijk voor Forlife gaan, maar Forlife is geweest, dus die kan ik weer niet zien. En er komt een cleaningbusje aan, dus we moeten allemaal even aan de kant, gezellig. Ik voelde bijna zwaaien, maar ze keek me chagrijnig aan, dus geen zin in. Maar moeten we nou dat bord naar attractiepark volgen of? Willen jullie eerst boodschappen doen? Oh, jij wilde naar... Oh, Kiara wil boodschapjes doen. Een graapje, dat zei ik heel gemeen. Ja, ik zit hier niet zo een sigarettenautomaat in de game al. Dus? Nee. Jawel! Hier langs toch? Ja, we kunnen beter via attractiepark. Oké, dus we gaan nu lekker lopen. En dan neem ik jullie daar ook weer mee naartoe.
grond, ik ben altijd bij. Stroom in mijn bloedje en af, heel klein. Soms een beetje vast in je slechte tijden. En je wil net, maar je bent van mij. En alles wat ik zeg is waar. Ik raap al mijn moed bij elkaar. Normaal doe ik dit niet. Ik hoop dat jij het ziet. Ik voel je energie uit de zon. Wat een kutapparaat! Oké, inmiddels zijn wij weer thuis. Het is 3:15. En kijk even hoe lekker dit weer is. Terwijl mijn camera er gewoon moeite mee heeft om scherp te stellen. Je hebt hier echt taal toe mooi selfie licht. Kijk, ik ga even selfies maken. En ik ga lekker zonnen. En ik heb natuurlijk... Wacht. Ik heb een zwarte broek aan. Maar mijn broek gaat letterlijk dood. Mijn benen gaan dood, alles. Dus ik ga... Koop een zwembroek. Toevallig welke kleur? Turquoise. Nou, we hebben onze pizza. Chiara heeft een shawarma pizza. Red Bull. Ik heb Lipton. Ik heb lekker een pizza salami. We gingen de pizza's halen bij de receptie. En Tim die kwam terug naar ons zonder Lisanne en Emma. Mochten ze het park niet op omdat ze die kaartjes niet hadden meegenomen waarin... Het stond dat ze hier slapen, zwemmen, whatever. Dus die is nu Tim met de auto aan het brengen naar hun. En wij zitten hier lekker al onze pizza te murderen. En vanavond gaan we naar een heel leuk discofeestje hier op Tina. En daar heb ik super veel zin in. Dus ik neem jullie ook gewoon weer mee daarheen. Hey! Je kan het wel, schat. Opkomen. Agressief, gewoon al je strijd erin. Nou jongens, we zitten weer in onze natuurlijke habitat. We zitten in een rokershok. Ik rook niet eens. Maar we zitten hier omdat er twee verslaafden zijn hier aan een gokmachine. Ik ga ze maar niet filmen. Maar ze zitten echt al hun geld, al hun spaargeld, al hun vakantiegeld, alles wat ze hebben gespaard. In die machine te gooien. De laatste kans, laatste geld. Wat echt. Lisanne, heb jij er wat op te zeggen? Ik vind het verschrikkelijk. Verschrikkelijk, maar ja, hè? Het is hun geld. Dus wie ben ik om dat te zeggen, wat dat ze niet mogen doen? Wow, deze muur is echt mooi. Oh my god, als ik had gezegd dat ik in de bibliotheek zat, hadden jullie me ook geloofd. Nee, ik word een beetje aangestart. Dus dit is vet awkward. Chiara, doe je hoofd iets omhoog. Mooi. Hallo. Nee, niet op die manier. En hoe vinden jullie trouwens Chiara? Haar mooie haar. Van twee vlechtjes. We hebben net een drankje gekocht. En we gaan nu lekker chillen hier in de bibliotheek. /rokershok. Zin in! Wacht even. We zijn dus nu onderweg weer naar het huisje. Hé, mijn camera heeft echt... Je moet niet scherp stellen op het licht. Je moet scherp stellen op mij. Nou, oké, boeiend. We zijn dus nu onderweg naar het huisje. Het was echt een superleuke avond. Dat even ten eerste. Op een paar incidenten na. Maar oké, laten we het daar maar even niet over hebben. Dus, ik plak wel een leuke smiley op je hoofd. En we hebben dus eten gehaald. Ik heb eten gehad. Ik ga dus dadelijk met Emma
niet, we gaan niet één roomsoes eten, maar we hebben er twee. Maar dat is zielig voor Tim. Tim, wil je niet een stukje dan? Nee. Ik wil maar wat anders. Ah, hier ligt een duif. Oh nee. Een blaad. Kaka! Dus, en daarna ga ik lekker de matras, het luchtbed. Ik kan nog een koude pizza eten. Oh ja. In de woonkamer pleuren. En dan ga ik lekker met die roomsoes op mijn bed liggen. Slapen. Goedenavond. We moeten even een shout-out doen. Van mij. Van Jamie. Shout-out naar Jamie's vlog. Ga allemaal volgen. Eet niet veel chips. Ik wil kaas. Oeh, dat is wel lekker. Nee, ga allemaal even kijken. Naar Jamie vlogs. En SO naar Jamie. Okay, Jamie Chowchi. Jamie? Chowchi. Jamie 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 Chowchi. Nou, inmiddels is het huis helemaal vol met allemaal peoples en de helft zit in die sauna en hier buiten zijn er ook nog wat mensen. Je ziet ze niet, want ze zijn donker. Kjaar. Space is niet dronken. Nee. Dit zijn lekker snoepjes. Dit is echt een straatrap, dit. Oké, goed vrijdag. Nou. Tina is echt leuk, man. Echt super veel zin in. Hey. Oké. Okay. Later heb je gepakt. Mijn lieve Tom. Oh mijn god, ben jij van SpaceX Stays? Ja. Oh mijn god. En jij bent. Wie ben jij? De voice-over van deze vlog, maar niemand weet wie het is. Iedereen ziet je nu. Oh. Ja. Ja, ik kan ook een burger. Kjaar. Ben ik nu Otterad, want jullie hebben wat is je burger? Ja. Ja. Goedemorgen. Het is vandaag zondag, dag 2 van Tina Festival. Ik heb op zich. Ik ben echt net wakker. Ik heb op zich wel oké geslapen. Alleen Kjaar heeft oorpijn en die heeft me heel veel wakker gehouden met haar hoest. En ja, het luchtbed is zeg maar nu hier. Alleen is gewoon letterlijk. Lag ik op een gegeven moment mijn reet op de grond. En dat is echt van kut, want ik had hem gisteren gewoon eventjes moeten loaden. Gisteravond was heel gezellig. Heel Space kwam nog. En nog wat andere mensen die ik niet kende. Maar het was al knijtergezellig. En vandaag gaan we het gewoon weer de netjes overdoen. Dag nummer 2. Here we go. Lekker bezig, Lies. Zal ik erin gaan? Ja, spring. Ja, spring erin. En woe! Kom maar mee. Ja, we gaan ervoor. Dit is wat ik wil. Ja, meer dan ooit niet voor. Dit is ons moment. You will know my name. Zie je ons al staan? Zie je nog steeds in de helemaal voortaan? It's all about the day. You will know my name. Oh, oh, oh. Just a touch of your love is enough to take control of my whole body.
Oké, Verlijf is afgelopen. We zijn nu onderweg weer terug naar het huisje. Want nu begint het leukste. En kijk, dit is mijn nieuwe bikini. En, we gaan zo meteen is de beurt aan ons om het hele pleurishuisje schoon te gaan maken. Gelukkig heb ik mijn koffertje al ingepakt. En dat wordt een hele leuke uitdaging. Ik ga lekker afwassen. Kiara gaat stofzuigen. Lisanne en Emma gaan koffertje inpakken. Auto inpakken. En dan is het einde van het weekend alweer een feit. En dan gaan we lekker richting huis. Ik ben moe. Ik voel me niet lekker. Mijn poten doen pijn. Mijn linkerteen doet pijn. Ik ben officieel dood na dit weekend. Maar het was wel knijtergezellig. Later. Laat de grote schoonmaak maar beginnen. Yes, dat gaan we doen. Ik ben nu eigenlijk kapot. Once now, baby, but I'll never let you win again. I'll let you get to me once now, baby, but I'll never let you win again. I'll let you get to me, I'll let you get to me, get to me, I'll let you.